Hier in het Wilde Westen leeft een eenzame cowboy. En hij is een van de beste. Het is soms wat druk in de saloon, maar onze held blijft altijd kalm. En zal nooit een vlieg kwaad doen. Op zijn trouwe paard draaft hij over de uitgestrekte prairie. Geniet van de eenzaamheid en houdt niet van herrie. Lucky Luke. De schrik van elke bandiet. Lucky Luke. Oh nee, bang is hij niet. Lucky Luke. En hij schiet sneller dan zijn schaduw. Lola Montes. Als die domme hond om ons heen hangt, verlies ik altijd mijn jolige humeur. Kom mee, Jolly. Ik hoor moeilijkheden. Huh? Waar is die buffel die net over mij heen liep? Huh? Griezel-eerpel met mijn pussy op te eten. Ik bescherm je wel, mijn engeltje. Schiet op, skier je weg. Dat biest is doodsbang voor mij. Die gaat er als een haas vandoor. Oh, beste man, bescherm ons tegen dit monster. Maar ik sta hem net weg te jagen. Maak u geen zorgen. Het is een onschuldige hagedis. Dat monster is dus ongevaarlijk? Ja, als een lammetje. Duizendmaal dank. U heeft mijn leven gered, meneer... Luc. Mijn naam is Lucky Luke. Bijzonder aangenaam, meneer Luc. Oh, wauw. Wat een beeldschone hond. Bij welk baasje zou dat snoepje horen? Franse poedel, Vins schoothondje. Hoe dan ook, ze vindt mij vast ook een lekker ding. Ga maar, pussy. Ga maar fijn met dat hondje spelen. Mijn naam is Lola. Lola Montes, de zangeres. En wat bent u? Ik ben cowboy. Cowboy? Oh, wat spannend. Oh ja, dat is Eugène. Baron de Prime Sautier, à votre service. Oké, Eugène, laten we het over werk hebben. Je hebt nog geen gram goud gevonden, dus pak je pik alwelen, ga pik alwelen. Ik ben even in gesprek met deze knappe cowboy. Zo, bon, waar waren wij? Zoeken jullie goud hier? Dat klopt. Eugène heeft deze mijn gekocht. Ik wil goudzoeker worden. Ik wil geen spelbreker zijn, maar daar vind je geen goud. Dit is een verlaten mijn. Geen goud, zeg je? Dat is dan pech hebben. We hebben onze laatste cent in deze mijn gestoken. Is het weer zover, Eugène? Wat ben je toch een klans van een zakenman? Ja, maar chérie, jij stond er toch op dat we tot aanschaf overgingen? Ah, wat terrible. Als hier echt geen goud zit, dan zijn we weer platzak. Eugène, je verveelt me nogal. Het is heel beleefd om over zaken te praten. Oh, ik wist het. Die teven stapel gek op me. Niet zo sip kijken, Eus. Ik verdien toch genoeg met zingen. Waar vinden we in de buurt een opera, meneer Luc? Er is een saloon 2 kilometer verderop. Een saloon? Daar kun je niet zingen. Dat doen dames niet. Wat maakt het uit, als ze maar betalen. Kom je een keer naar me luisteren, cowboy? Ja, natuurlijk. En de jonge cowboy bloosde diep tot in zijn cowboylaarzen. Of is het een Belgische herder? Dat zijn hele gepassioneerde beestjes, hoor. Lola Montes. Nog nooit van gehoord. Wat zing je zoal? Oh, ik heb een vast repertoire. Mijn lieve schat, ik wil met jou in bad. Dat was nog een hit in Baden-Baden. En natuurlijk, als ik jou zie in je toga, wil ik yoga. Dat vonden ze te raak in Rome. In Parijs stonden ze voor haar in de rij te vechten. Oh ja? Nou, hier vechten ze voor alles en nog wat. Oké, je begint vanavond. En jij dan? Zing jij ook? Nee, ik ben een doodgewone aristocraat.
Morgen, Jolly Jumper, gaan we even langs de smid en dan er weer vandoor. Maar vanavond ga ik toch even naar Lola luisteren, hè? Ik wil niet onbeleefd zijn, dat voel je wel. Je hoeft mij niks uit te leggen, hoor. Ik ben maar een paard. Of misschien toch een Pekineesje. Als ik s'nachts in bed lig, ja, dan heb ik soms zo'n zin. In ompe kaas en varkensazen duik ik snel de kast in. Ik hunker naar een bocht patat of vette berenklauw. Maar het meeste nog verlang ik naar een dikke kus van jou. Mijn lieve schat, ik wil met jou in bad, bad, bad. Mijn knuffelbeer, mijn kampioen, ik wil van jou een natte zoen. Dames, het is onze plicht om die zondige vrouw uit dit stadje te verjagen. Weg ermee! De klop de rom, dat waar ik van droom, droom, droom. Graag niet te zoet en niet te flauw. Maar liefst krijg ik een kus van jou. Laat los, je verkruttelt mijn rond. Big Bad Bo, wacht even tot het nummer voorbij is. Monsieur, zet die dame neer. Nee, kantje, dat doe ik lekker niet. Hij heeft de hint niet begrepen. Wil jij een limonade? Ik trakteer. Je weet toch dat je je hoed af moet zetten als je voor een dame staat? Ga niet weg. Ik ben over een minuutje terug. Ik hoop dat je van lood houdt, gringo, want je gaat een kilootje of wat van me krijgen. Met z'n drieën overvallen we als het ware de saloon. Ja, want wij vrouwen laten niet zomaar over ons heen lopen. Nou, gringo, trek je je blaffert of niet? Je hebt het dus gemist, gringo. Huh? Die gozer schiet me bij de holsters af met één kogel. Er is maar één man in het Wilde Westen die dat kan. Lucky Luke. Lucky Luke. Ik schaam me dood. Ik geloof dat ik een rivaal heb. Dames, zonde en goddeloosheid is over ons neergedaald. Kijk daar, dat is een onderbroek. Dus zo ziet een onderbroek eruit. Ik meen het, chérie. Wat zie je toch in die cowboy? Hij is lang, hij is heel knap, een held en hij is... arm. Over arm gesproken. Morgen ga ik een sukkel zoeken die in de mijn wil stoppen. Niet over geld beginnen als ik het over romantiek en l'amour heb. Maar liefje, ik ben niet knap, niet lang en dapper. Geld is mijn enige aantrekkingskracht. Achterlijke kat! Jij hebt 4 hoeven nodig, darling. Alweer? Maar hij heeft net 4 nieuwe hoeven gekregen. Met de kilometers die ik maak, hou je dat toch. Oké, kom hem over een paar uur maar halen, moppie. Ho, ho, hey, hey, slettenbakken, weg ermee. Hey, hey, ho, ho, stoelenbollen sowieso. Ach, ik hou wel van die cheerleadertjes. Sorry dat ik je laat schrikken, chérie. Ik wil graag even een bad nemen. Eugène, wat is er met je gebeurd? Ik probeerde de mijn te verkopen, maar die cowboys hier zijn gek, bek en veren dus. Ah! Chérie van me, ik wil niet dat die poes van je zo begeerig naar me kijkt. Heb je Lucky Luke ook gezien vandaag? Nee, volgens mij gaat de man de stad uit. Hij zou nooit weggaan zonder afscheid van mij te nemen. Ik ben bang dat je de man te hoog inschat. Dat soort kerels hebben enkel interesse in weduwen en wezen. Ah! Je zult zien dat dat Lucky Luke is, Eugène. Luke! Ah!
Nee, het is Big Bad Bo. Ik kom een excuses aanbieden voor vannacht. Misschien had ik toch beter rozen kunnen nemen. Ja, ik denk dat ik nog wel even in bad zal zitten, Sherry. Slettenbakken, weg ermee! Ik krijg problemen. Ik hoorde dat je er vandaag tussenuit wilde knijpen. Niet kijken. Na een tijdje zie je ze gewoon niet meer staan. Ik wil met je mee, Luc. Laten we echt vandoor gaan met die witte sterke angst van je. Ik moet die mijn verkopen en Lola met me meenemen naar Frans. Wat ziet ze toch in die gozer? Dit is niet mijn dag. Ik ken een vent die nogal goed is in het verkopen van mijnen. Zijn naam is Pokerface. Ik kan je hem voorstellen als je wil. Pokerface, hè? De lange kerel met een snor? Laat zitten, die vent ken ik al. Die heeft me die mijn dus verkocht. Goeie oude Pokerface. Ik zei toch dat hij goed was? Die Pokerface kan alles verkopen. Na een kleine verbouwing. Kleine verbouwing, zei je? Mm-hmm. Sletterbakken, weg ermee! Wij gaan samen mooie avonturen beleven, cowboy. Wil je het met mij proberen? Ik moet even met mijn paard bespreken. Kijk, je ontspeelt zo lief met mijn poesje. Wij zijn voor elkaar geschapen. Ze vindt me onweerstaanbaar. Hoi, jij bent hierna aan de beurt, hoor, Kanje. Schiet liever even op, we hebben namelijk nogal haast. Hij kijkt nerveus, een beetje als een stier die wegvlucht voor de lasso. Vergeef me, pap. Ah! Wat denk je? Is dat echt goud? Aha, 40 karat. Dat wilde ik even horen. Oké, kleintje, vuur hem maar. En zo verbouw je dus een mijn. Zo'n raar klompje heb ik nog nooit gezien. Maar één ding is zeker, het is goud. Goud, zei je? Goud? Echt waar? Waar goud? Het is niet te geloven, je plan werkt! Je hebt geen betere truc dan een oude truc. Hier, pak aan. Je hebt het verdiend. Oh nee, dat kan ik niet aannemen. Maar zonder jou had ik die mij nooit verkocht. Neem het aan, het is niet veel. Dit is veel te weinig. Ik wil alles. Ik wil al je geld. Alles? Ik ben geen echte hekel te krijgen dan in Rotland. Ik hoop dat je verstand hebt van hoefijzers. Wat een lekker dier. Ze zou me wel willen bespringen. Maar je kunt het ook overdrijven. Gaat u ook goud zoeken, dominee? Ja, ik moet weer nieuwe bijbels bestellen. Wat een bof! Ik ben echt schatrijk. Er ligt meer geld in de stad hier dan in die oude lege mijn. Kom op, Eugène. Je bent geen loser. Je hebt een beetje verpers, zo toe. En nu ga jij me verlaten? Voor een cowboy? Ik ben de grootste loser ter wereld. Eugène, je begint met te vervelen. Ik stuur mijn moeder een telegram om geld en ga terug naar Frans. Wat een geweldig idee. Doe mama de groeten. Oh, ben je daar, poesie? Heb je lekker gespeeld met dat lieve oontje? Wat doet die brute dan, hè?
Oh, ik vergeet bijna het allerbelangrijkste. Eugène, ik ben in gevaar. Ik red je, ma chérie. Ik zal... Oké, big bad boy. Handen op. Huh? Wat is dat? Een revolvertje? Maat maakt niks uit. Verzet je nou maar niet. We willen het toch allebei. Ah, je mag niet in je oog, sukkel. Kijk ze nou toch eens graven. Hier liggen vast lekkere botten. Goed nieuws. Ik heb goud. Kijk hier eens. Ja, nou, dat lijkt op goud. Maar het is iets anders. Hé? Hey. We zijn dus belazerd, mannen. Stop maar met het graven. Er is toch geen goud. Oh, nee. Mijn kassa staat toch op de toonbank. Huh? Oh, nu je het zegt. De kluis van de bank staat nog open. De overste dan. Ik kap ermee. Er liggen hier helemaal geen botten. Dat staat goed. Hoe zitten ze? Comfortabel. Ik hoop dat ze netjes blijven. Ik ga Lola vertellen over de eenzame cowboy die absoluut een eenzame cowboy wil blijven. Succes. Je zult het echt nodig hebben. Lucky Luke, je moet ons helpen. Bo heeft Lola gekidnapt. Jij gaat nooit meer komen. Lucky Luke zal me komen redden. Die gringo krijgt me nooit. Mijn eld. Hij krijgt me niet levend. Hij krijgt me niet levend. Waar is mijn kassa, lelijke kleine gauwdief? Geen idee. Dat heeft Big Bad Bo gedaan. Ik heb recht op een eerlijk proces. Vergeet dat proces. We gaan je ophangen. En de hoogste dag met hem. Tawi, een klassiek geval van Becher. Lucky Luke. Dat is mijn kassa. De kluis van de bank. Ik leef nog. Als ik s'nachts in bed lig, dan heb ik soms zo'n zin. In omkazen, varkenshazen, duik ik snel de kast in. Ik hunker naar een bord patat, vette berenklauw. Deze keer ga ik winnen, Jolly Jumper. Ga je weg, Eugene? Ik ben hier te veel. Waarschijnlijk maakt ze jou een stuk gelukkiger dan dat ze mij heeft gemaakt. Waarom zo'n haast, man? Kom nou terug. Ik trakteer op limonade. Daar ga toch weg. Nee, dank. Van limonade ga ik winden. Eugene, jij en ik moeten echt even praten van man tot man. Oh, Lola, oh, Lola. Ik wil je bij deze, mijn ongruisbare liefde verklaren. Oh, Lucky Luke, mijn scatterbout. Kom mee, mijn heks zal ons naar het paradijs brengen. Maar ik moet nog een afscheidconcert geven. Nee, ik wil meteen vertrekken. Oh, wat jij wilt, maar ik moet mijn koffers pakken. Vergeet de koffers, schat. Ik wil je zoals de natuur je gemaakt heeft. Samen gaan wij de toekomst tegemoet. Lola, zing. Lola, zing. Lola, het is laat. Geen Lola te bekennen. Ho, ho, hey, slettenbakken, weg ermee. Hey, ho, ho, stollebollen sowieso. Ho, ho, hey, slettenbakken, weg. De dames hebben gevoel voor ritme. Kunnen jullie zingen? Ja, we staan vooraan in het kerkkoor. Nou, dat is klasse. Dat willen ze binnen vast ook wel eens horen. Ja, ja, maar wij... Lola, zing. Lola, zing. Dames, we hebben geen keuze. We zullen ze eens laten horen wat we kunnen. Moeten we niet een hotelletje gaan opzoeken? Natuurlijk niet, schatje. We slapen samen in de open lucht onder de sterren. We gaan samen een wild leven tegemoet en hier gaan we onze eerste nacht samen doorbrengen. Dit is het dan. Het Wilde Westen. Is het niet spannend?
Oh, Lola, nu jij en ik samen zijn, zal ik nooit meer een eenzame cowboy zijn. Samen temmen we de ongetemde woestijnen, bloedhete dagen en ijskoude nachten. Ik ga je leren schieten. Zijn je nou schieten? Ja, en ik ga je leren hoe je met je tanden een kogel uit mijn borstbeen moet verwijderen. En hoe je mijn zadelpijn moet wegmarseren na een paar dagen reizen. Oh, Lola, ons leven gaat zo romantisch worden. Kunnen we een vuurtje maken? Oh, nee. Als de wilde indianen de rook zien, zijn we er geweest. Indianen? Maar we hebben geen vuur nodig, want je kunt haar gedissen ook rauw eten. Rauw zijn ze lekker slijmerig. Oh, ik ben een pad met een gestoorde. Pst. Ah! Ik ben het, chérie. Eugène, wat doe je hier nou? Sst, geen geluid maken. Oh, poesie, ik heb je vreselijk gemist. En dat zijn mijn koffers, Eugène. Je bent een geweldige man. Ik hoopte al dat je tot die conclusie zou komen, chérie. Ja! Kijk me niet zo aan. Het is de beste oplossing. Zo, jij ook terug? Hey, die komen me bekend voor. Zeker de Daltons. Mijn lieve schat. De geschiedenis gaat dat Lola Eugene dumpte voor een militaire held. Ik ben van jou en natte zoen. Eugene keerde daarna terug naar Frankrijk, waar hij een succesvol kunstschilder werd. Zijn meesterwerk, Lola in Groen, werd verkocht voor miljoenen dollars. Mijn lieve schat, ik wil met jou in bad. Mijn knuffelbeer, mijn kampioen. Ik wil van jou een natte zoen.